Hey, wie is hier bij mij geweest? Wie denk je? Jij. Nee, ik bedoel, wie is hier in mijn mine geweest? Daar ben ik niet geweest. Het heeft veel... Nou, ik denk het wel, want je hebt echt superveel lanterns hier opgehangen. Oh, even, ik kom naar je toe. Wat? Waar? Hier. Oh ja, daar ben ik wel geweest inderdaad. Dood, ja. Oh, hier draait het. Wat? Hier, hoorde ik. Ja, hier is ergens een... En een creeper. Nee, het is geen creeper, het is een zombie. Een zombie. Dat is een vampier. Moscherie. Dit is een vampier. Nou, welkom bij Minecraft weer terug. Dus voor onszelf is het een tijdje geleden dat we gesandboxed hebben in Minecraft met z'n drieën. Maar qua opnames, qua video's niet. Dat is vorige week nog één geweest. Of 2 weken daarvoor, whatever. Ja, zoals je kunt zien, ziet het er wel heel nice uit vergeleken met de vorige video. Dat komt omdat wij nu textures hebben. Shaders. Hoe heet dat spel? Shaders, ja. Dus het ziet er nu heel mooi uit. Water ziet echt heel mooi uit. De blokken zien er heel mooi uit, et cetera. Dus een hele verbetering. Alles ziet er gewoon heel cool uit nu. Wat het plan is van deze video. We hebben de afgelopen tijd heel veel gewerkt aan onze gebouwen. En een real life. Alif? En een real life. En in real life inderdaad hebben we ook heel veel gedaan. Oh ja. Real what? In real life hebben we ook heel veel gedaan. Jij bent vandaag jarig, Chris. Gang zal de leven. Gefeliciteerd. Dankjewel. En Bas is vorige week getrouwd. Ook een zekere milestone in zijn leven. Insert funeral noises here. Ja, juist. Nou goed, wat we dan nu gaan doen inderdaad even... ja, iedereen zijn huis laten zien. Nou, show and tell, meer idee. Dus Bas, we zijn nu bij jou. Chris, kom je ook deze kant op? Dan gaan we gewoon ze allemaal af. Nou, Bas is meteen zijn huis aan het slopen, zie ik. Hi. En Bas heeft een nieuw pupje trouwens, een beetje derpy gezichtje. Wat heb jij voor gezicht nu? Heb je ook een andere? Oh nee, je hebt geen andere. Ik heb al een hele mooie Elytra. Ja, inderdaad. Zoals je ziet heeft Chris, dat heb ik ook als het goed is. Ja, dat heb ik ook. Hele coole vleugels. En een coole masker. Niks de cheater. Chris is heel ver, die was al heel ver. En we hebben de Ender Dragon al verslagen. Met Chris en mijzelf. Maar we gaan het ook nog een keer doen. Ja. We gaan het ook nog een keer doen met Bas erbij en dan nemen we het op en dan kan iedereen het zien. Maar het is wel zo sociaal en zo leuk. Ja. Anjo. Goed. Bas. Kijk eens naar boven. Ja, dat heeft hij ook, in zijn kin heeft hij ook een gezicht. Nice. Nou, show us around, Bas. Ja, dit is mijn nu nog halve werkende waterlift. Hij was helemaal werkend, maar een of andere random manier niet meer. Wie heeft hem gesloopt? Weet ik ook niet. Dit is mijn eerste verdieping. Loop vooral die kant op. Jong, fuck you! 41 fucking levels! Oh, buddy, maar is het niet veilig hier. Hoi. Hey! Zo. Oh. Oh, geweldig. Wat is dit in godsnaam voor een donderslag als we met zwaarden... Oh, mijn levels zijn er nog gewoon. Sorry, Bas. Maar waarom... Wat is dat? Dat hoor ik. Hoe kan dat? Donder, what the fuck? Ja, Mag ik mijn spullen terug? die heb ik niet. Er is niks gedropt eigenlijk. Nee. Wat? Ja, als het goed is heb je nog al die shit. Als je Nee, doodgaat ik heb heb je... Ik heb al mijn shit behouden. Misschien helemaal beneden, Bas. Oh, hier is een magma-blok. Nee. Oh, Naar beneden?
Rip. Nope, er is niks. Huh? Waar is het dan heen? Je weet ik veel. Ja, ik ging naar door en ik heb al mijn spullen behouden. Ik weet het ook niet. Ja, survival hè. Nou, dat is kut. Nou, oké. Nee, ik heb geen spullen meer. Oh. Ja, dat is kut. Nou ja. Spullen kwijt. Wacht. Ik heb anders nog wel een hele set van alles in mijn base, als we daar zijn kunnen. Ja, maar dat is allemaal niet enchanted. Boe! Ik kon het zeggen. Ik Oh. Boe! Hier, niet meer zeuren. Je hebt geen efficiënte schub. Een schep? Oh hier. Ja, mooi. Nou, gaan we verder met de Grande Tour. Sure. Nou, hier is mijn toekomstige uitbreiding als in ook met... What? Maar wat is dat? Was struck by lightning? What? Wat is er aan het gebeuren? Wat ben je aan het doen? Ik doe helemaal niet. Hè? Ik zat naar jouw verhaal super gefascineerd te luisteren. En als ik ben struck by lightning. Was jij dit? Ik heb er niks mee te maken. Ik vind het heel vreemd. Ik vind Ik wil de server langzaam checken. What the fuck? Wat is hier dan? Server langzaam checken. Er is geen wolkje aan de lucht. Ik snap er helemaal niks van. Maar goed. Je bent hier iets bezig. Ja. Ik was hier... ja, een item sorter wil ik maken hier verder in de berg. En Ja. nog meer dingetjes. Dus dit is mijn start. Ik heb hier Goed. mijn automelter met bamboe. Automelter met bamboe. Oh, hier zit allemaal bamboe in, niks inderdaad. Dus ik kan overal hier nu wat doen wat ik wil. Ja. En als we naar boven gaan, dan is dat niet... Oh, ik weet volgens mij wat er gebeurd was. En hè? Is het niet hier deze gozer die hier voor die lightning zorgde omdat je me geslacht had? Maar doet deze lightning? Slamus? Nee. Ja, oké. Nee. Nee, Nee, doet niks. En doet jou sla. ik ben bijna dood. Nee. Ik heb geen eten meer. Hey! Hij was het wel! Hij? Huh? Ja, ik snap het niet. What the fuck, Ai. jongens. Dom. Rare shit. Ja, dit zijn mijn doosjes. Je doosjes. En hier staat je paardje Friemel van de vorige afleveringen. En ik heb nog een grote mijn onderin, dat was het. Boh. Mooi uitzicht, hè. Ja. Zo mooi die share packs. Je hebt er wel meteen bedreigingen, zie ik. Ah. Ja, ik heb geen torches meer, ik heb niks meer. Dus dat wordt weer zoeken. Serieus. Ja, want alles is pleiten. Het ziet echt uit, jongen. Nou, Ben je een belachelijke maker, jongen? Huh? ja, ik vind jouw skin grappig. Goed zo. Derpy Steve. Daar Steve.